Volgens mij is hij kapot. Hallo? Ben jij kapot? Een wandelende tak. En deze wandelende tak. Deze wandelende tak heeft pas een nieuw velletje gekregen. Die zitten hier in dit terrarium. Lamp een beetje te fel misschien. Het is te fel licht. Hallo allemaal. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Hier achter mij zie je het terrarium. Daar heb ik eventjes nieuwe blaadjes in gedaan. En wat heel erg leuk was eigenlijk, voordat ik hem moest verschonen, zie ik een wandelende tak achterin hangen en die ging even vervellen. Ik heb natuurlijk meteen mijn camera gepakt en ik heb dat eventjes gefilmd. En ik laat jullie nu even zien hoe dat er ongeveer uitzag. Hij was al zo ongeveer uit zijn jasje gekropen. Hij was nog bezig om nog wat pootjes los te laten. En dat duurde een tijdje en dan bleef hij een tijdje hangen. En als ze dat gedaan hebben, dan gaan ze daarna hun hele huid opeten. Nou, dat duurde heel erg lang, dus op het moment dat ik keek, had hij ook al bijna zijn jasje helemaal opgegeten. Maar ik heb er nog een klein stukje van kunnen filmen. En hierbij de beelden van het uittrekken van het jasje van het PSG 105 meer. Deze tak heeft precies net zijn jas uitgetrokken. Zijn poten moeten er nog uit volgens mij. Nee, gaat hij nu zijn jasje opeten. Kijk, hij heeft dus hier gehangen. Hij heeft het hele jasje uitgetrokken. Kijk, en nou hangt hij. En dan krijgt hij een nieuw jasje en is hij meteen weer een stukje groter. Ze hangen zich aan een hoog punt en dan trekken ze dat jasje uit. Als het goed is, gaat hij dat jasje zo ook opeten. Dat is een vrouwtje overigens. Een vrouwtje van de PSG 195. Die voedingsstoffen van de jasjes schijnt heel erg belangrijk voor ze te zijn. Dus ze eten dat meestal helemaal op. En dan heb je een nieuw velletje. Hoe bijzonder is dat? Ik heb deze bakken allemaal weer klaar. Even die takjes van de grond afhalen, dat kan weg. Dat heb ik niet meer nodig. Dit ruikt zo lekker. Ik heb er even knoflook en een heel klein uitje bij in gedaan. Zo lekker. En nu nog oprollen. It's a wrap. Nieuwe dag. Goedemorgen allemaal. Leuk dat jullie er weer zijn. Even gauw ontbijt maken. Geen jullie mee, Kitty Caddies. Klaar. Ja. Er komen drie katjes aan. 1, 2, 3. Goedemorgen allemaal. Ik ben nog steeds heel erg blij met mijn vloer. Ja. Dus ja, ik vind het mooi. Maar ja, die ligt er al wel eventjes in. Time flies. Hallo, kruipjes. Oink, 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 oink. Nou, alweer grijs. Not nice. Grijs is not nice. Mijn haar is ook grijs. Oh, wat erg. Ik moet verven. Verf ligt klaar. Dat moet ik ook even doen van de week. Dus kunnen jullie allemaal zien op grijs ik ben. Nou ja,
boeien. Hé? Kijk eens. Even de lampjes aan doen met de schildpadden. Zo. Kunnen die ook weer zwemmen? Oh, ik heb nog een berg afwas staan. Dat moet allemaal nog gedaan. En ik ben gewoon een beetje. Ja, weet ik niet. Ik heb een beetje druk op mijn hoofd. Voelt niet echt fijn. Ik heb wel goed geslapen, maar ik heb een beetje. Ja, ik weet niet. Een beetje druk op mijn hoofd. Niet zo prettig. Vissen. Good morning. Kijk wat hier staat. Ik heb er nog maar 3. Lamp aan. 1 lamp aan. Ja, oké. Okay. Hier doen we het ook nog. Slapjes. Het begint in één keer te stormen, jongens. En nou valt het eventjes niet zo op, maar... Dat is wel heel raar, hè? Groot raam dicht gedaan. Kijk je wel uit met die cactus? Het zie je allemaal bewegen. Oh, daar. Jij gaat naar buiten toe, held. Het is wel een hele warme lucht. Ja, hij gaat ook naar buiten. Het beweegt van alles, hè? Het lukt. Zo, ah, jongens. Toch maar niet? Ja, ze gaan spelen. Goedemorgen allemaal. Nou ja, middag is het net al zo. Ik krijg vandaag een nieuwe telefoon. En dat is helemaal super, want het is niet zomaar een telefoon, maar een telefoon met de beste camera ever. Dus ik kan daar gewoon ontzettend goed mee vloggen en filmen en alles. Dat is de Samsung S8 Plus. En voor 2018 komt de Samsung S9 en 9 Plus uit. Daar zijn al wat reviews van, dus er zit weer wat verbetering in. En er is al zelfs sprake van de 10. Dus... En zo gaat dat maar verder natuurlijk met de telefoons. Wat ook heel erg leuk is, is dat ik er een cadeaubon bij kreeg. Nou is alles zo van, gratis telefoon is het natuurlijk niet. Want je betaalt gewoon per maand die telefoon af. Zo werkt dat gewoon. Maar je hebt dan wel al dat nieuwste model wat beschikbaar is voor je abonnement. Die heb je dan wel in handen. Hij is nu te verkrijgen voor 700-800 euro zo ongeveer. Ja, dat ga je niet neerleggen. Daar heb je gewoon een uitgebreide camera voor, weet je wel. Dus uiteindelijk betaal je geloof ik 600 euro in totaal. Als je dus, zeg maar je abonnement is dan klaar na 2 jaar, dan heb je dat gewoon betaald. Dus en dat zit dan gewoon bij je abonnement, dat sluit je dan af. Zo werkt dat nou eenmaal. Maar je hebt dan wel gewoon een nieuw apparaat. Ik doe dat al jaren zo, dus altijd een abonnement met een telefoon erbij. En zo kun je dat upgraden. Ik kreeg net een berichtje dat de koerier er nu ongeveer aan kan komen, binnen nu in 10 minuten. Ik moet dan bij de koerier even 4 euro pinnen, zodat ze kunnen zien dat inderdaad mijn bankrekening klopt met mijn gegevens die ik door heb gegeven. Zo werkt dat. Ik moet een handtekening zetten en mijn identiteitsbewijs laten zien. Dat is voor de veiligheid natuurlijk, anders kan iemand anders zo mijn spullen overnemen en mijn telefoon gaan verkopen voor 800 euro. Dat is niet de bedoeling. We wachten nog even in spanning af. Voor de telefoon moet ik helaas een andere afspraak maken, want mijn pas kon ik niet daarvoor gebruiken. Ik moet dan 4 zoveel betalen, eventjes om te laten zien dat die pas bij mij hoort. Die zit gekoppeld aan mijn vaste lastenrekening. Alleen met die pas kan ik alleen van de boodschappenrekening zeg maar afhalen. Ja, het is een beetje ingewikkeld, maar anders moest ik 2 pasjes hebben, terwijl de ene vaste last is en de andere boodschappenrekening. Ik kan wel met de Identifier met deze pas geld afhalen van de vaste lastenrekening. Dat kan wel, maar ik mag niet deze pas gebruiken om die 4 zoveel te betalen, want dan zijn het aantal cijfertjes kloppen dan niet met de cijfers die ik op heb gegeven.
Dus dan krijg ik een nieuwe mail en dan moet ik dat banknummer wijzigen in dat banknummer van de boodschappenrekening. Nou, echt heel handig. En dan kan er morgen of overmorgen weer een nieuwe courier komen en alsnog de telefoon brengen. Dus dat wordt een andere keer. Ja, daar was ik nog even. Eventjes een update over hoe het nou verder af gaat lopen. Morgen, dan wordt de telefoon gebracht. Het duurde echt heel erg lang, want ik werd met de een en de ander doorverbonden. Want ik moest dan eventjes een ander rekeningnummer opgeven, waar ik dan wel een pasje van had. Dus zeg, ja, dan mag ik hem niet meegeven, want het moet exact hetzelfde rekeningnummer zijn als wat er op papier staat. Nou ja, het was in ieder geval heel gedoe. Dus ik contact gehad en dan moesten ze dat allemaal uitzoeken. Ja, maar dat kunnen we niet veranderen, anders moeten we een hele nieuwe bestelling doen, bla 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 bla. Nou, heel gezeur. Ik zeg, ja, maar ik zeg, als mensen gaan verhuizen of ze gaan scheiden of weet ik veel wat. Ik zeg, dan moeten ze toch ook een rekeningnummer kunnen veranderen of ze krijgen een andere bankrekening. Ja, dat is zo. Nou, dat ging ze weer doorverbinden. Nou, uiteindelijk kreeg ik iemand, ja hoor, ik kan het gewoon veranderen. Het duurde even. Nou goed, niet iedereen die had er verstand van blijkbaar. Dus, ik ga zo lekker slapen. Dan gaat straks de wekker en dan tussen 9 en 2 ongeveer kan ik de courier verwachten. Een half uur voordat ze komen krijg ik weer een sms-berichtje. Dan moet ik weer mijn bankpas laten zien en mijn identiteitsbewijs. En dan heb ik wel mijn nieuwe telefoon. Dan kan ik jullie de nieuwe telefoon ook laten zien. Ik ga nu lekker slapen en ik zie jullie zo meteen weer. Dat is raar, hè? Ik moet eerst een hele nacht maken, maar jullie zien mij zo weer. Later! Mooi, het is inmiddels de volgende dag. Ik ga eventjes... Goedemorgen. Wat een fluitconcert. Wat zeggen jullie allemaal? Hi Tobias. Ja, ik ga eventjes ontbijten en dan komt de courier zo alsnog. Dus ik ben heel erg benieuwd. Dan gaat deze video gewoon over de telefoon weer verder. En ik ben heel erg benieuwd of het nu wel goed gaat. Ik kreeg in ieder geval een berichtje. Ik kon even lekker uitslapen nog. Ik kreeg een berichtje dat hij kwam. En, even de deur even uit het slot afhalen. Ik kreeg in ieder geval een berichtje dat hij nu wel kwam en dat alles goed zou komen nu. Dus ik ga eerst even ontbijten en dan zien we wat we verder. Het is alweer zo grijs. Ja, jullie willen ook wat hebben, hè? Iets witlof pakken. Is dit een hint, zo van... Jongens, blijf van de klepje af, dat is vies. Eel. Is dit een hint dat ik de vaatwasser aan moet zetten? Met jullie erin. Wees schoon. Nou, kom, eraf. Ga er eens af. Kom maar eraf. Eraf. Jij ook. Hopla. Lekker katten. Goedemorgen kijkers. Hallo, hallo. Het is dus de volgende dag en nog steeds geen telefoon. Ik moet dus nu wachten. Ze gaan helemaal een nieuw contract opstellen. Helemaal een nieuwe bestelling maken. En dan doen ze alles helemaal opnieuw. En ik moet nu geduld hebben en afwachten maandag, dinsdag of ik dan een bericht krijg. Ik had bijna de neiging om te zeggen, weet je, bekijk het maar, ik ga wel ergens anders naartoe. Maar ja, daar zat geen Samsung S8 Plus bij in, bij andere abonnementen. Dus dat is een beetje jammer. Dus het is nu even afwachten wat er gaat gebeuren. Ik ga even verder vandaag met andere dingen. Dum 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 d
Now what you hear is not a test. I'm rapping to the beat. And me, the crew, and my friend, you gotta try to move your feet. You see, I am Wonder Mike, and I like to say hello.